Ja, het is al een paar weken geleden maar uit om buiten zat. S'nachts, hij daar met de eten en hij zit daar aan die tunttafel. Toen alleen een schande van op in te gaan. Zo school weer. En warm, hè. S'nachts luid, hè. S'nachts luid in de zomer, het donker komt en de fabrieken zoon. Hier en daar een auto ziet die slaafse luiden voort. En je nerven vast op en die motor weer wordt opdragen. Bij staat die nou in, die winterzomer van een euro weet al een keer kraait. Dat wil het zijn laatste keer was. En we gaan televisie niet aansteken, want er is niet buiten de politiek van de kokshow waarin dat ze elkaar zegt punten heeft documentaire waarin dat ze de mensen in hun bloed zijn en die machtige filmen. Dat heb je 3 keer niet gezien. En Doppie wordt televisie spelen bij de beurs. De kat jamt en karmt en toen is het nieuw te waren. Like dat ze nog niet weet of dat ze een colère is of wie best dat in buggenwest luidt. Te luiden. En je ziet dik slaan, onbewegelijk met bakkerij door de vorige eigenaars nog leed. En verschiet van twee lacht. Best dat de kattenkunst kwijt springt. En je kijkt naar de sterren die vermeest met minuten en wordt tussen dat er een vlieger flikkert. Nou en ik rijd, like dat normaal is. Moest je sporen, dan spoor je eens die uit. Maar je spoort niet en kijk naar het slimspoor van je bewegen slaat die nu hier aan de vodder zit en het twijfelt tussen Belkom en Telenet en herinner je om en een keer dat er in de frigo aan de Westmannen zit. Merci.